licht hier binnen is, die denkt, had ik nog maar zo'n figuurtje. Die tijd is voorbij, hè? Is dat Inel? De volgende kandidaten, Inel Regalo. Inel Regalo. Dat klinkt bijna als koninklijke juwelen ook, hè? Ja, dat ding. Hoe gaat het, meid? Goed. Ja. Heb je er zin in? Voor onwijs. Ik zag je al aan de zijkant staan, volgens mij. Is dat je man? Ja. Is dat je man? Hoe lang al? 6 jaar. 6 jaar, nou ja, daar kan je niet nog gewoon vanaf komen, hè? Dan moet je even mee doorgaan. Nou, je gaat een Eurovisie-mix voor ons brengen. Laat ons, verras ons met z'n allen. Graag jullie ovatie voor Inel Regalo! My name is Duncan Noyes. Welcome to the Netherlands. Welcome to Rotterdam. Hello, boys! Looking good! And of course, hello Europe! Oh my god, I've always wanted to say that! It's so crazy! Oh, my name is Emma and I am your face and voice for the Dutch vote. So listen carefully because this is very important. Oh, I'm so thankful for tonight and for Madonna's autotune. But our doux supplies go to...
Sinel Regalo. Welcome to the Netherlands. Welcome to Rotterdam. En dat geeft mij de kans om daar even naadloos op aan te sluiten natuurlijk. Want inderdaad is het Songfestival volgend jaar in Rotterdam. En ook hier weer hebben we dan 5 dagen lang parade. Met allerlei, of de meeste Songfestivalkandidaten die ooit het podium hebben. Oh god, we hebben zoveel kandidaten al. Oh, die allemaal mee, artiesten die komen optreden. Edcilia Robley komt natuurlijk, OG komt natuurlijk, Loreen komt natuurlijk, we knallen er 5 dagen lang tegenaan. Maar nou jij, we gaan naar de jury toe. Wie gaat beginnen? Ja, nou ja, ik weer. Ja. In El Regalo, ik voel sowieso een afstand nu hoor. Ik voel echt een afstand. Echt wel. Ga jij lopen? Nee. Kom, we lopen er naartoe, kind. We zijn 2 jonge bloemen. Dus dat. Steunkous aan. Maakt niet uit, man. Liefschat, toen je me mailde van ja, ik ga een Eurovisie Songmix doen. Ik had echt zoiets van, oh, die vrouw gaat uitpakken. Die trekt echt 13 jurken over elkaar aan. Bij ieder nummer trekt ze een jurk uit. Maar nee. Dat viel tegen dan, hè? Ja, waar kom je vandaan? Uit Rotterdam had je die jurken mee kunnen nemen, ja. Makkelijk! Ik snap het wel, dan ben je natuurlijk dat figuurtje kwijt. Maar ja, vrouw. Alles heeft zijn voor- en zijn tegens. Maar verder nee, ja, weet je, liefschat. Daar ga ik niet op in, want alles wat ik zeg wordt tegen me gebruikt. Ja! En het leven is nog lang. Absoluut. Zat dat over mij hoor. Dat ze jouw figuurtje dan niet meer zien door al die jurken. En dan ben je je figuurtje kwijt. En toen zei ze natuurlijk van, nou Esther is de figuur ook al lang kwijt. Dus wat dat betreft, ik gooi mezelf er maar in. Terwijl ik alles aan heb als steunkommissie, dat separeert. En het zit zo fijn. Ja. Maar terug naar Inel Regalo. Liesbeth, je lipsync was wel spot on. En ik, ja, dat ben ik ook niet anders van jou gewend. Dat er gaat, ben je perfectioniste daarin. Dus ja, dat is super. Wie, wie? Imel, ik vond dat je echt een hele goede kop en een staart had. Er zat een goed verhaal in. En zeker als je zoveel knips maakt in een liedje of in zo'n medley, is het belangrijk dat het verhaal wel een kop en een staart heeft. Dat heb je goed gedaan. Vond technisch gezien niet iedere knip even lekker. Waardoor sommige liedjes wat kort waren, zou ik zeggen, haal er dan 2 liedjes uit, zodat je het publiek wel de gelegenheid geeft zich een klein beetje te committeren met een liedje. Want eigenlijk als je net in dat liedje kwam, was het ook gelijk weer weg. Het was bijna bandparodie, was ook een beetje op het verkeerde been gezet. Denk, er komt nu een enorm nummer van Elisabeth. Maar het werd een enorme songfestival met weer, wat mij enorm blij verrast is. De track begon en toen kwam er een uitstraling op jouw gezicht en er kwam een lach op. En die heeft mij wel betoverd, dat vond ik heel leuk. Want jij pakte me wel helemaal in, ondanks dat ik die liedjes wat gehaast vond, pak je mij zo enorm in met jouw overgave en jouw enorme glimlach gedurende het hele lied. Daar was ik heel enthousiast over. Ik word er helemaal emotioneel van, hè? Nou, geeft u ze nog een applaus, Inel